En dan nu, Jacqueline de Heer. In Dordrecht. Ook zwervers vangen de dag weer aan, hun gezamenlijk ontwaken bij de grijze vijver. Geruzie over geld. Het barst van de dood. Hij spreekt nog het accent van zijn ouders. De stad is geroosterd. Haar bestaan is zonder palmen of heuvels. Het blauw-groene licht laat de plastic boten oplichten. Daarbuiten de slaapwijken met hun identieke huizen. Ook hier wordt geleefd, wordt een kind aangereden, wordt hevig gevreeën in systeembouwkamers. Een sauna op zolder en kamers voor hobby's. De oven gewonnen met de loterij van de visclub. De laatste paardenslager gesloten. Een potloodventer blijkt een man die zijn moeder mist. Ontsnapt uit een van de tehuizen. Een voetbalclub is ook een leven. Een supermarkt brandt af. Een wijk krijgt nieuwe voorgevels. Een leven op palen, vereniging van eigenaren. En onder de kleding, de hongerige lichamen. Dordt is ook zoveel lelijkheid. Wat deed ze besluiten te blijven, in deze steen te verstenen, scholen in de uitverkoop, de misvatting van grootschaligheid, het grote slopen, de eerste toeristenwinkels, verdwaalde cruiseschepen in het laatste stukje polder. Een nieuwe rivier zal kronkelen. En gondels zullen Sterrenburg bevaren. Wat een prachtige bruggen in Dubbeldam. In Wielwijk zal de Seine stromen. Want water verdeelt en brengt samen. Restaurants op boten. Concerten op het water. Fantastische theaters. Havens waar het wemelt van schilders. Waar poëten naar het water staren. Feestelijk verlichte hijskranen draaien op de maat van de muziek. Ook torenflats doen mee in deze symfonie van licht. En kerkklokken barsten uit in gejubel. Stralende vuurwerken verschijnen in de lucht. Mensen in fluisterende boten, voortgetrokken door zwanen. Liedjes uit cafés en heimwee en de geur van mensen en een berg. Waarachter de regenwolk blijft hangen. En altijd zon in de autovrije straten vol tafels met eten. En hoog in de lucht een vliegtuig. Waarin een man een grafiek tekent op een servet. Onwetend van deze stad, niet van plan haar ooit te bezoeken.